In deze video maak ik samen met Britt gebruik van een eye tracker. Een eye tracker laat eigenlijk gewoon zien waar je kijkt op het scherm. We gaan naar TikToks kijken van knappe meiden en kijken of mijn ogen afdwalen naar andere delen waar ze niet zouden moeten kijken. Iedere keer als ik het wel doe, dan mag Britt mij een klap geven. Oh, what the fuck? Doe het zo hard te slaan? Dit wordt overduidelijk een van de zwaarste opgaves uit mijn leven. Doe alvast een duimpje omhoog, want bij 30.000 likes worden Britt haar ogen getrackt en gaan we naar jongens kijken. En laat even in de comments weten welke challenge je volgende week wil zien. En wacht, meer dan 50% van de mensen die naar deze video kijken, blijkt niet geabonneerd te zijn op mijn kanaal. Dus als jij een van die 50% bent, klik maar even op de abonneerknop. Dankjewel. Hey! Hallo. Hallo. Ik ben hier vandaag met Britt, want we gaan een soort mini Temptation Island doen. We gaan de echte relatietest doorstaan. Ik ga namelijk aan Britt laten zien dat ik nooit naar andere vrouwen kijk. Maar dan ook nooit. Dit is zo bullshit. Want ik hoef dat niet, want ik heb Britt. Ze zijn heel schattig, maar het is echt het grootste bullshit dat er bestaat. Nou ja, je gaat nu zien of het zo is of niet, weet je. Ja, dat is waar, Ik heb hier een eye tracker. Nu zie je hier een dame. En dan kan je zien waar je kijkt. Dus stel ik, en nu, dit stelt niet, ik doe even al puur als voorbeeld. Stel ik zou nu naar de diepte kijken, dan zie je dat. Zie je dat? Snap je, zeg maar eens waar ik heen moet kijken. Dan, kijk, dan zie je dat het werkt. Naar de titel Hot TikTok Girls. Niet. Dacht je dat ik zei naar de titel? Ik zei naar de TikTok. Ik kijk toch nooit naar rare plekken of zo. En iedere keer als ik er wel naar kijk, mag Britt mij slaan. Oh, dat wist ik nog niet eens. Waarom ben je zo blij daarmee? Dat durf ik niet eigenlijk. Vind ik wel grappig. Nou, oké. Dat is dus hoe het zit. En dit is een compilatie van Hot TikTok Girls. Ik denk dat ik het wel zonder geluid moet doen. Vanwege copyright. Are you ready? Ja, ik ben wel ready, weet je. Ik kijk toch niet naar. Dit is zo bullshit. Nee, het komt helemaal goed, Britt. Komt helemaal goed! Maar je kan je nu focussen om er niet naar te kijken. Nee, maar ik laat mijn ogen gewoon de vrije loop gaan. Je ging weer naar de titel, hoor. Nee, niet. Ja, wat jij het zei. Wat jij het zei. Nee, jij zei het. Nee, jij zei tiet en toen moest ik kijken. Doe nou niet. Alright. Komt-ie, ja? Ja. Boom. Het is wel heel gek zonder geluid. Ja, zeker waar. Oh. Oh. Oh, ze ging weg. Doe. Ik kijk ook niet naar de kont of zo, weet je wel. Oké, dit is ook gek, ja. Oh. Nee. Ik kijk niet. Nee, maar kijk, ze hangt het er ook echt uit of zo, weet je wel? Gewoon. Dus? Je kijkt ook niet naar andere vrouwen? Nee, ik kijk ook niet. Pupilrollen gewoon daarheen. Maar, je zei je meteen, nee! Hoe je het dan voelen? Nee, maar soms... Nee, ik wilde het uitleggen. Kijk, soms wordt gewoon de zwaartekracht sterker op een bepaald punt en dan zo... Nou, slaan we dan. Nee, ik wil het optellen en dan mag ik je een aantal keer achter elkaar. Oké. Of wil je nu een klap? Wat jij wilt. Maar moet je wel naar mij kijken? Ah, oh, what the fuck? Doe het zo hard te slaan? ik dacht dat ik het niet eens zou willen eigenlijk. Jawel. Ik mag je legaal nu een tik geven. Maar volgens mij werkt die soms ook niet helemaal. Ja, zou ik ook zeggen. Bijvoorbeeld nu, bijvoorbeeld nu kijk ik naar het gezicht. Nee, dat is niet waar. Dus hij werkt volgens mij niet helemaal goed net. Super raar. Wat? Nee, kijk in de buik! Het lijkt net dat hij naar je punani keek. Nee, ja, die kan je niet zien. Nee. Je ogen dwalen soms wel een beetje af, maar je kijkt gewoon zo om. Zou je niet naar de tiet? Oké, je hebt niet naar de titel gekeken, nee, dat is waar. Nee. Nee, maar ik kijk niet naar de... Die lamp. Dit was
niet expres. Terwijl zij de kont zo doet. Ik kijk gewoon naar die lamp. Ik was gewoon benieuwd hoe die eruit. Je kan ook gaan twijfelen aan de seksualiteit hierdoor. Nou nee, want je eerste natuurlijke instinct is letterlijk naar de tieten kijken. Nee. Wel, maar je doet je best om dat niet te doen. Nee, maar ik kijk gewoon even naar de lamp. Het is een mooie lamp. Nee, snel maar rare dingen met de handen. Ik kijk naar de handen. Ik kijk naar de handen waar ze de hele tijd zo mee deed, weet je wel? Toch? Toch, eerlijk? Ja, ja, ja. En het was ongelukkig dat zij net... Ja, precies. Het was ongelukkig. Auw. Waarom sla je mee? Ik kijk niet. Nou, we gaan verder. Wat is dat ook, dat dansje altijd, dat ze doen met die kont zo? Weet ik niet. We vinden ze sexy volgens mij. Vind jij het niet sexy? Nee, niet echt eigenlijk. Nou, oh, oké. Okay. Breek meer je rug. Ik vind het ook niet sexy. Nee. Tenzij jij het zo doet, natuurlijk. Ja, dat. Ja, dat. Oh. Nee, maar kijk. Ik keek gewoon om te kijken wat ze nou precies deed. Auw. Nou, aansteller ben je. Oh. Fuck, hé. Wat is dit op de... Ze zijn Halloween, denk ik. Oh. Nee, ik lees de tekst, ik laat de tekst. Nee. Kijk naar de Gucci riem, kijk naar de Gucci riem. Maar heb je je lamp al gezien? Ja. Ik kijk niet naar de kop, ik kijk gewoon naar de navel. Die was helemaal bloot, dus ik zie. Maar ik vind het gewoon heel grappig om te zien. Mooie lamp. Oh. Oh. Ik vind het heel grappig om te zien. Nee, maar... Je had ook helemaal stress, je wou het tegenin gaan en toen zei hij, oh nee, zeg maar, je ziet waar ik heen kijk. Maar kijk niet naar de tieten! Kijk niet naar de tieten! Auw, what the fuck? Yo, dat is echt hard, ouwe! Sorry hoor, maar als ik ga filmvechten, dan sla ik echt 10 keer harder. Ja, maar dit is niet filmvechten, ja, maar dan dit sla is je ook lieve hier. Vriendje. Sla die je geen pijn wil doen. Nee. Alright. Ik kijk gewoon naar de benen, er zat geen broek aan, Brit. Er zat geen broek aan. Maar die stress voor jou. Ja, maar dat ze geen lamp hebben. Ah, die is ook. Hey, wat? Volgens mij weet je het wel. Nee, ik kijk naar de lamp. Nee. Ah. Mooi. Oké, okay, ik ga even naar de buik kijken. Oké, okay, mag dat? Ja. Oh. Oh, nee, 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 ik kijk niet naar de... Helemaal schattig aankondigen. Ja, die is... Ja, mooi, hè? Ja, maar zij doet het echt in je gezicht ook, hoor. Hallo. Toch? Wat doet ze ermee? Ja, wat doet ze ermee? Ja, wat deed ze ermee? Ja, maar nu had ik het net zo. Ja, waarom? Ja, dat telt niet, toch? Nee, oké. Okay. Maar, je geeft toe dat je daar hebt gekeken. Ja, maar omdat zij het in mijn gezicht duwde. Letterlijk hier was, ja. Wat zei je nou weer? Het is sowieso een hele gekke... gewoon gebeuren allemaal. Oh nee, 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 ik keek naar het ijsje. Ik keek naar het ijsje en toen switchte die. Dat zag je toch? Dat zag je toch? Oh nee, nee, nee. Oh, wat douche. Oh, die was echt heel intens net. Zo ja, dat was echt overleven. Ja, want je... Ik bedoel natuurlijk. Geen enkel probleem voor mij. Nee, maar het wordt letterlijk, elk shot was
waar haar gezicht zat, wat dan wel weer een kont of een tiet. Dus je moet je nagaan dat ik nog steeds niet de behoefte heb om te kijken dan. Work that thing. Ik keek er niet naar, het ding zat er al op, gewoon. Nee, je doet het echt goed hoor. Ze switchen heel snel, maar het maakt me niet uit, weet je, want I'm not interested. Ik heb echt wel veel vaker naar mijn tieten gekeken dan jij. Ja, ik hoef dat gewoon niet. Ik ook niet. Ja, en ik heb er gewoon geen behoefte aan. Hop. Nee, die komen opeens in mijn beeld. Ik wilde echt niet kijken. Ik voel me ook een beetje vies dat ik gewoon in mijn gezicht werd geduwd. Alsof ik gebruikt word. Zo voelt het een beetje. Geloof je het zelf, schat? Oké, nou laten we maar even afkijken en dan kunnen we kijken of ik geslagen ben voor de test. Oh, ik wilde niet kijken. Oké, nou, hey. Oké, maar. Zeg maar, ik hoef het niet te zien, Brit. Ik hoef het niet te zien. Nee, maar het wordt wel inderdaad in je face gedrukt. Bij die TikTok-meisjes moest je echt moeite doen om naar de tieten en kont te kijken. Dat is toch 3 keer gebeurd. Precies. 30.000 likes en dan moet Brit met de eye-checker naar jongens kijken. Dat gaat sowieso fout. 30.000. Oké, nou, wil jij nog wat zeggen? Ik vond het echt leuk. Nou, oké, ik ook. Ja, mij doet het allemaal niks. Dat is such a liar. Bedankt voor het kijken, jongens. Dag. Dag.